gaan een nieuwe dichteres hier voor de microfoon halen. Met weer een bundel. En ik verheug me om Maaike Elise van Stillis hier te roepen. Ik laat hem er even in zitten, want hij wiebelt nogal een microfoon. Jouw bundel heet Pussy's Need Air Too. En dat maakt me heel nieuwsgierig. Kan je mij vertellen waarom deze titel? Zit je wel eens in de trein naast een man? Ja, Heb je dan wel eens zo'n exemplaar wat dan zo heel wijd met zijn been zit, dat jij tegen die kant aangeplakt zit? Ja, Nou, daarom. daarom. Dan ga je dus ook gewoon zo. Ja, ik vind Geniaal. vrouwen mogen ook ruimte innemen in de trein, maar ook in andere situaties. Dat is de boodschap. Zo is dat. Ik ga haar helemaal de ruimte geven. Ga jij je gedicht voordragen? Bier. Ja, volgens mij wel. Ja, ja. En anders dan zie ik glazige blikken en dan weet ik dat het niet helemaal landt. Dus kijk intelligent uit je ogen. Ik was wel heel blij toen ik het thema voor voor vanmiddag te horen kreeg. Want ik heb in mijn nieuwe bundel staan heel veel gedichten die daar aan refereren. Dus dat kwam mooi uit. Ik ga beginnen met mijn gedicht wat gaat over een nieuw prototype voor de vrouw. Na ruim 300.000 jaar, vrouw 2.0. Het nieuwste model, diverse verbluffende upgrades. Sensoren in de nek. Zonne-energie komt automatisch vrij in bed bij voeten meer dan 2 graden kouder dan de rest van het lichaam. Een alarmsignaal toegevoegd. Wordt vrouw 2.0 door een man in de rede gevallen, dan klinkt direct Run the World van Beyoncé. Opstaand randje op de schouders, geen afzakkende BH-bandjes. Onder de linkeroksel een USB-poort, laptop, mp3-speler en telefoon direct via hartslag op te laden. Extra arm en hand rechts in de taille, niet voor afwassen of stofzuigen. Bij de versie MAN 71.8 zijn deze features hopelijk eindelijk operationeel. Het ultra-effectief systeem verbrandt calorieën uit chocolade of prosecco, maar liefst 72% sneller. Houding automatisch gecorrigeerd op basis van hakhoogte, niet lange rugpijn, brandende voetzolen. Een discreet lampje op de hiel knippert de dag voor de menstruatie. Waarschuwing: beter geen witte broek. Diverse extra's zoals automatische lipstick outfit matching, borstfixatie tijdens het sporten, peppersprayventiel op de elleboog en noodhamer voor glazen plafonds zijn separaat te bestellen. Nou, zoals gezegd draag ik voor uit mijn nieuwe bundel. Misschien ben ik wel de enige dichter die een Spotify playlist met muziek bij de bundel heeft gemaakt. Dus op de titel van de bundel kun je die vinden. Ik heb het niet helemaal, ik heb niet alle bundeltitels ingevoerd, maar het zou zomaar kunnen. Want ik ontdekte namelijk dat ik best wel veel gedichten heb die op de een of andere manier refereren naar muziek, naar specifieke nummers of artiesten. En dat leek me leuk om er wat mee te doen. Er staan ook gewoon dingen bij die ik tof vond. Dus, het volgende gedicht heet Resonantie. Je zegt dat je mij niet echt vrouwelijk vindt. Ik kijk je aan. Ik ben vrouwelijk als een onweersbui na een hete julidag. Vrouwelijk als een valk in duikvlucht. Vrouwelijk als klimop die door muren heen vreet. Vrouwelijk als een vos die een haas achtervolgt. Vrouwelijk als de Noordzee die happen zand opslokt. Vrouwelijk als een hagelstorm, vrouwelijk als een schaterlach, vrouwelijk als een strijdkreet. In mijn bloed en in mijn botten, onder de verweerde huid van knieën, opengehaald door grind en takken, ben ik zacht en koesterend als elke vrouw die haar wonden zag veranderen in littekens. Ik ben haar. Wij zijn haar.
Wij zijn de vrouwen die elkaar vasthouden door aanwezigheid. We zijn niet hier om jouw idee van mannelijkheid te bevestigen door je beperkte idee over vrouwelijkheid te belichamen. We echoen de stemmen van onze moeders en onze grootmoeders, dragen hun genen mee in onze eicellen, voegen eigen lagen toe aan deze erfenis, stappen zelf naar voren. Dus, als wat jij echt bedoelt is, je vrouwelijkheid is overweldigend, dan begrijp ik je. Want dat is ze. Ook voor mij. Jouw lichaam een landkaart. De rimpels naast je ogen van het staren over water. Het eeltknobbeltje op je duim door het contrabas spelen. Het litteken van de blinde darmontsteking. Je was pas 7 jaar. Mijn nagels over je bovenbeen weten tot op de centimeter nauwkeurig hoe je stuip trekt als ze lager gaan omdat het kietelt. De ene wimper die altijd extreem lang doorgroeit tot ik hem voor je afknip. De afdruk van je natte voeten op de badkamertegels of in het zand van het pad van ons vakantiehuis naar zee. Ik zou ze zo herkennen. Ik woon niet meer in jouw landschap, maar weet nog steeds de weg. Metamorf. Er komt een dag dat ik mezelf aan stukken scheur. Ik ruk de roestige vraagtekens los die vergroeid zijn met mijn vlees. Stel kloppende wonden bloot aan zuurstof. Gravend in het stollingsgesteente van mijn geschiedenis breek ik nagels op vermolmde boomwortels, haal mijn knokkels open aan erts, wrik aan het sediment van mijn herinneringen. Een kleuter die zijn bord niet leeg wil eten, hoofdje tegen de tafel geslagen. Donkerrode vlekken op een plastic tafelkleed. De sfeer was ineens omgeslagen. We hebben het geprobeerd, zwijgzaam dooreten, onzichtbaar worden. Je weet nooit wat deze keer zijn lont ontsteekt. Als in trance draai ik rondjes om mijn eigen as tot mijn gedachten als klodder gelatine aan de binnenkant van mijn schedel blijven kleven. Nog steeds maak ik mezelf onzichtbaar. Omring me met zijn evenbeeld. Probeer de gaten te vullen die hij geslagen heeft. Ik worstel uit mijn kokon van sleetse overtuigingen. Pak wat bij mij hoort in vloeipapier. Wrijf het zand uit mijn ogen. Pas als je de bodem raakt kun je je afzetten naar boven. Om af te sluiten voor nu toch maar weer even wat luchtigers. Ik heb een concept gemaakt voor een nieuw reality tv-programma. Zijn er hier mensen die graag naar reality tv kijken en dat durven toegeven? De rest jokt. Oké, ik weet genoeg. Het heet Schipbreuk. Welkom bij Echtscheiding Vechtscheiding, de reality quiz die je niet wil missen. Inboedel verdelen was nog nooit zo spannend. Man draagt te hippe sneakers, goede publiek, what's up peeps. Vrouw met BH die zelfvertrouwen opvult. Plexiglas tussen hen in, 7 maanden geen contact. Zijn knokkels wit, haar kaak verstrakt. Eerste vraag, de namen van haar nichtjes. Hij wint de hete luchtoven, zij rolt haar ogen handig voor diepvriespizza. De spelcomputer gaat naar haar, ogen twinkelen triomfantelijk. Nooit zal ze ermee spelen, de Xbox is haar trofee. Quizmaster daagt uit, gênante gewoontes geëtaleerd. Hij inhaleert bierscheten onder de dekens, zij speelt nog met Barbies. Hij wint het inparkeren, daarmee de sleutels van haar limegroene Kia. Quizmaster likt zijn lippen af, het einde nadert, publiek klapt handpalmen rood.
Inzet, de echtelijke woning, Vlaardingen-West, 2 onder 1 kap, taxatiewaarde €447.000. Dartpijlen naar elkaars portret, zaal houdt adem in, bullseye. Dan de finale, om de kinderen. Dank jullie wel. Ja, dat zag ik even niet aankomen. We gaan